Goedemorgen allemaal. Goedemorgen. Wat gaan we jullie laten zien in deze vlog? Wij gaan naar een kloosterruïne op de Omberg. En wij laten een aantal camperplekken zien. 6 stuks. Die in dat Omberg Natuurpark zijn. En ja, het is gewoon een heel mooi park. Dus ik zeg, ga daar zeker een keer naartoe, mocht je hier in de buurt zijn. Ja, zeker weten. We zitten momenteel in Lidköping, in de camper. Onze camper is naar reparatie geweest. Maar dat zien jullie in de volgende vlog. Ja. Veel kijkplezier. Doei. Doeg. Vandaag een zonnig dagje. Ja, daarom kijken we zo. Ja, tegen de zon in. En we dachten even eruit. Nu is het zonnig. Ja. En de sneeuw die wordt maar... Je wordt elke dag verwacht, maar die komt maar niet. Nee. Alhoewel, hier op de achtergrond zie je een beetje, maar... Ja, parkeerplaats hier, het ligt sneeuw. We zijn hier bij een kloosterruïne. Onderaan de berg waar we al vaker zijn wezen wandelen. We zijn nu even met Wolf wandelen, dus ik zal even de camera omdraaien. Nou, dit is het uitzicht richting Karen. Mooi met de zon zo. Mooi plaatje. Maar daar zijn de ruïnes. En daarboven is de berg. Dus daarbovenop zijn we ook al een keer geweest. Dus we gaan hier even wat rondwandelen. Meenemen jullie mee. Even het plaatje laten zien. Ja, zo werkt het beter. Nog een plaatje. Zo was het klooster vroeger. Trouwens, leuk dat jullie kijken. Alle nieuwe abonnees welkom. En alle oude abonnees, leuk dat jullie nog kijken. Maar hier kun je lekker picknicken als je wilt. Kun je niet lezen? Hij is half vet. Ik kom echt niet uitgeleid op mijn gimpies. Zonder profiel. Karen heeft mooie snowboots aangedaan. Met spikes. Met spikes. Ik wist niet waar we gingen wandelen. Dus ik denk, ik doe gewoon mijn gymschoentjes aan. Maar goed. Gewoon op de beentje blijven staan. Komt alles goed. Dan ga je naar de kelder. Hop. In huis. De wolf die springt er gewoon. Hij ging hierin. Oh, wolf ging hier door. En dan ging hij daar eruit. Ja, hier ging wolf doorheen. Leuk. Ik denk dat hij hier wel dat ik hem. Ja, ik zag hem wel. Maar... Even naar de dungeon. Kijken wat er allemaal te zien is. Ik zal even een lamp aan doen, momentje. Met de lamp aan. Ja, je staat water. Nice. Laat ik dat maar niet doen. Ik stond dus hierbovenop. Het is niet zo. Zo. We zijn aan de andere kant van de dungeon. Dan kun je ook nog naar binnen. Denk ik. Of die klimt en klauwt graag. Maakt hem niet uit hoe hoog. Nou, Karen. Spannend. Er is geen water. Ja, een klein beetje. Er stroomt gewoon, hè? Oh ja, het stroomt. Ja.
mooi. Dat is grappig. Ik zie, als ik adem, dan zie ik mijn lucht. Dat is de buitenkant van waar we net waren. Er valt overal in wat je niet in kan. Je bent daar water maken. Ja. Niemand. Nee, er komt niemand. Er een paar koeien in de stad. Oké, daar gaat hij weer. Ja. Trouwens, Wolf die vindt het heerlijk. Die heeft totaal geen last van de kou. Terwijl het die op Bonaire 30 graden gewend is. Maar hier heeft hij echt helemaal geen last van de kou. Hij vindt heel, ja, is heel graag buiten. En als hij buiten is, gaat ook door het koude gras liggen rollen. Zijn vacht is ook veel mooier hier. Ja, nog een waterput, denk ik. Het zal de oude tuin zijn. Goed te zien. Maar allemaal lavendel. Je ruikt hem nog. Kijk hem op. Ja, ik ruik het. Lekker. Kijk, hè? Ja, dat is... Mooie oude ramen. Hoog. Kerk, denk ik. Dat zo zie ik. IJspegels aan. Ik weet niet of je ziet. Daar. Daar. Daar allemaal ijspegels. Mooi. Of die gaan lekker. Super mooi. Even kijken. Dat zal wel, ja. Is dat een jaartal? Ja, voor mijn cijfers. Ja. Ik zag daar een trapje. Helemaal pilaren opgestaan. Hè? Karen heeft een trapje gevonden. Oh. Oh ja, ijzer op, lekker. Ja. Omdat het water hier. Ja, mijn moeder is het. Het onder in de helder weer. Hier heeft iemand een schilderij. Even hier kijken. Wat je ziet is de rook van mijn adem. Komt er nog een keer.
heel speciaal. Oeh, dat zijn de geesten die dat doen. Maquette van het Roosbomplein op het steen. Leuk. Oh, daar is die. Daar komt hij aan. Joland in beeld. Mooi. Ik kom bij een hotel. Is er nog open, dat hotel? Weet ik niet. Het hotel hierboven. Romsberg Toerist Hotel. Boven op de berg. Kom eens hierin. Kijk, mooi hotel. Ik denk het wel. Er staan auto's, dus het zal nog open zijn. Zelfs moeilijk hier. Ja, het is wel leuke hellingjes. Zoals deze, maar dat is niet zo heel goed te zien. Lijkt net een rechte weg. Ja, ja.
gaan toch echt wel naar beneden. Die auto voor ons is niet voor niks constant aan het remmen. Is dat zo? Ja. Even kijken. Oh. Ja, de bot ligt plat op de grond. Met een servicehuisje. Ja. Maar wij gaan nog even naar die andere. Die zullen nog even naar de andere rijden. Voor het verkeer. Welk verkeer, Karin? Nee. We gaan weer naar beneden. Nog verder naar beneden. We gaan hier daar naar links. Zandpad in. Ja. Van voren mocht je 50 naar beneden. Ja, helemaal naar beneden. Ja, dat is prima te doen hoor, ook in de zomer met de camper. Ik heb wel tegenliggers tegengekomen, dus dan we erheen in de achteruit, denk ik. Ja, ik heb dan gewoon die met die inhammen hier. Dit zijn gewone wegen, noemen ze dat. Dus die kun je nog wel tegenkomen. Dat je één keer van een harde weg op een gravelweg komt. En die zijn ook prima te rijden. De meeste zijn heel mooi vlak gemaakt. Dit is echt een mooi stuk. Ja, dit is heel mooi. Vlak aan het meer. Heb je hier rechts dat huisje, dat zijn de voorzieningen. En in de zomerperiode zijn hier 5 plaatsen en die zijn hier links. Hier zijn 5 plaatsen. 5 plaatsen voor campers. Zo, barbecue huisjes. Ja, daarachter. Oh, sorry, mijn vinger. Achter een barbecue huisje kan je even draaien. Kijk, mooi meer. Ja, mooi meer met een mooi uitzichtpunt. Hier rechts achter het huis is een watervalletje. Die heb ik al een keer eerder op de vlog gezet. Maar daarachter kun je lekker barbecuen. Neem je worstjes mee zoals iedereen hier doet. En dan. Ja. Mooi hoor. Dan rijden we weer door. Lekker koud, denk ik. Okay. Gaan we de berg omhoog. Rijden we dadelijk aan de linkerkant het meer. Ik weet niet of dat vanuit hier te zien is. Dit is een natuurreservaat. Heel relaxed. Dit is één richting. Dus als het goed is, kom je geen andere auto's tegen. Maar je kunt hier wel fietsers en wandelaars tegenkomen op deze weg. Aan de linkerkant het meer. Heel. De storm had veel bomen gewaaid. Ja, dat denk ik ook met de storm. Tenminste, ten opzichte van de laatste keer dat we hier waren. Daar lagen er niet zoveel bomen om. Wat was er ook alweer met deze steen? Ja. De perssteen. Hier is een camperplek of niet? Ja, hier is een camperplek bijvoorbeeld. Dit is een camperplek, ja. Hier kunnen 3 campers staan. Hier op het
apart zien. Ik weet niet of die betaald zijn via beneden. Zal ik eens even? Zou kunnen. Ze hebben allemaal een barcode, dus ik denk dat het wel betaalde plekken zijn. Maar je hebt hier natuurlijk wel een super uitzicht als je hier staat. Ja. Je kunt er maar vanaf één kant in. Google Maps stuurt je vaak vanaf de andere kant, dus even goed kijken. De andere kant is dus één richting. Super mooi, toch? Andere kant mooie bergen. Daar kun je de. Oh ja, deze is ook omgewaaid, die boom. Oeps. Nou, wandelpaden hier. Verschillende routes. Wat stond er? Een wc-hokje. Een wc-hokje, maar dat is zo'n. Dat is zo'n chemisch wc. Nee, als het een wc is dan. Een Dixie, ja. Wel een Dixie? Oh, ik dacht meer zo'n. Natuur-wc noem ik het altijd. Een compost-wc. Ja, compost-wc. Er hangen allemaal ijspegels daar. Mooi. Twee wolkenhokjes. Ja, hier staat de uitkijkpunt dadelijk. Kun je links en rechts parkeren. Moet je hier zo bij dit bord naar beneden lopen. Naar beneden lopen. En ik heb een heel mooi uitzicht van over het meer. Ja. Hier heb je weer zo'n toilet waar jij het over hebt. Ja, hier heb je weer een. Even kijken. Een beetje stoppen is wat. Eens even kijken wat het is. Ik dacht zo'n compostwc. Even door, kijk een stukje. Dit is zo'n wc. En ik dacht dat het een compost was. Nou, weet je wat? Ga je even kijken? We gaan even kijken. Hiervoor zijn trouwens de wilde zwijnen bezig geweest. Oh ja, wilde zwijnen. Wil jij een riemen? Ja, maar riemen, anders kom ik er niet uit, hè? Even kijken. Neem je dit mee? Het is aan, hè? Ik neem jullie mee. Ik ga jullie meenemen in het liefdeshokje. Nou, wat is het voor wc? Ik zal kijken voor jullie. Zo, we zijn eruit. Ik noem het maar een compost-wc. Er staat alleen geen emmertje zaagsel bij, maar er hangt wel wc-papier. En aan de achterkant kunnen ze het ding leegmaken. Op zich is het heel netjes vanmiddag. Nou, je hebt het net gefilmd. Dus... Geen vieze geurtjes. Dan gaan we weer verder. Dadelijk komen we nog een camperplek tegen, als het goed is. Of ik daar op zou gaan staan? Nee, ik weet het niet. Daar hangen bomen over, dus als het hard waait. Ja. En de bomen breken hier nogal? De bomen gaan hier snel, ja, die breken best snel af. Zou ik er niet met mijn camper onder gaan staan? De linkse kant is dus een camperplek. En dit is voor twee campers. Staat dat een twee? Ja. Misschien oh, zijn de bomen valt nu op zich wel mee. Ja, nu wel, maar er zijn ook al wat takjes af. Er is er onder een picknickplaatje. Misschien even van jouw kant. Ik zal hem even overnemen. Dit is de camperplek. En daar
onder. Picknickplaatje. En je wandelt hier. En jij deze bomen, net als dit. Het is niet echt een boom, het is een struik. Maar net als dat. Deze. Die zijn allemaal een beetje dood, zeg maar. Dus als het hard waait, heb je kans dat er takken vanaf komen. En dan wil je niet op je camper. Dat is de dennennaalden. Daar ben ik ook niet zo fan van. Hars en dennennaalden. Altijd fijn hier. Oh, deze is ook. Alle boven bomen. Het is toch echt veel. Ja. Veel afgebroken of omgezaagd uit voorzorg. Dankjewel voor het kijken. Ik hoop dat jullie, of wij hopen, dat jullie dit een leuke vlog vonden. Ja. En, ben je nog niet geabonneerd? Abonneer dan even. Nieuwe abonnees, hartelijk welkom. Oude abonnees, leuk dat je nog steeds kijkt. Geef deze video een duimpje. Dan worden wij beter gevonden op YouTube en helpt het ons kanaal te groeien. Wat voor ons heel erg leuk is, zodat wij nog leukere inhoud kunnen maken. En... lekker voort kunnen zetten. Ja. Dus bedankt voor het kijken. En kijk vast één van de volgende video's die zo meteen in beeld komt. En tot de volgende vlog. Oké. Doei doei. Doei doei.